Daar zat een sneeuwwit vogeltje voor een sopraanblokje. Nee, die brengt me uit de concentratie. Sorry, maar ik was hier... Blootvloeden. Wie speelt hier nog blootvloeden? Wat zit hier aan het optreden in Baja Conditos? Nee, schaam. Is hier een schaam? Blootvloeden? Ik heb er nog niet van zijn met de tafel. Kijk, tegen de tafelpoot. Van de tafelpoot, speel door of net. Wat? Laat mij toch even. Daar zat een sneeuwwit vogeltje. Laat mij toch even. Daar zat een sneeuwwit. Wat een tekst, zeg. Wie maakt er nu zo'n dom liedje? Daar zat een sneeuwwit vogeltje. Ah ja. Wow. Ik zie het niet. En het is weg. En dan zie je het dan over. En ik weet niet, wordt beloten. Maar meneer, wat? Kun je het dan zelf doen? Doe het dan zelf, hè. Wat? Fluiten. Kun je blokfluit spelen? Kun je fluiten? Kun je dat nummer brengen? Daar zat de sneeuw in. Ik heb dat echt. Ik dacht je uit, meneer. Ik heb je nodig, zeg ik. Dat is eigenlijk een naam. Zonder blokfluit. Daar zat een sneeuw in het vogeltje. Dat is makkelijk, meneer. Wat? Fluiten, dat kan ik ook. Maar kun je het ook met een blokfluit? Ik dacht je uit. Okay. Aanvaard de uitdaging. Een Taylor blokfluit. Met een barok Taylor blokfluit. Nee, meneer. Niet weglopen, niet weglopen. Ik ben eigenlijk ook geen liefhebber van renaissance muziek. De blokfluit is mijn ding niet. Ik hou eigenlijk van metal. Maar zie, ik ben een metalhit. Ik draag een pruik immers. In dat geval is dat wel eens die hier staat? Nee, nee. De naam is van Dersel, maar ik draag een pruik. Ik ben eigenlijk een metalhit. Maar het probleem is als ik ga headbangen. Ja? Kijk, ik ben doen. Dan vind ik een pruik. Ik ken dat probleem. Dat is een groot probleem. Hoe los je zoiets op? Wel, ik heb een machine bedacht waarmee ik nu desondanks kan headbangen. Oh, kijk, ben je kaal? Als kaalman? Ja, inderdaad.